Daar ginds komt een dame, zij kijkt naar mijn deur. Ik was juist de vader, oh wat een gezeur. Ja, hier moet ze wezen, ze trekt aan de bel. Wie ziet ze op maandag, wat denkt zo'n mens wel? Goedemorgen mevrouw, heeft u even tijd? Onmogelijk dame, hoewel het me spijt, het is maandag. Dus u snapt dat het niet kan. Die maandag krijg je als huisvrouw er rillingen van. Dan heeft u reden, mevrouw, om blij te wezen. Want ik kom me juist van die rillingen genezen. U kijkt natuurlijk tegen een berg vuil vaatzakken. Uw man is humeur op de deur uitgegaan, want u heeft het altijd even druk. Ik hoor het al. U raakt ook het huwelijksjuk. Pardon, nog niet. Maar toch weet ik het goed. En het is altijd het huiswerk weer wat het hem doet. Maar de grootste liefdevlam moet uitgedoofd worden tussen vuile kleren en vette borden. Maar voor mij toch ook? Ik had ook andere idealen dan mijn handen rood wassen op soepterrines en schalen. Daarom breng ik u nu juist een bezoek. Hier is een bus Fim. Fim? Juist. Doet u nu eens een beetje Fim op deze doek. Breid eventjes over deze pannetjes heen. Ziet u, vet en aanslag zijn verdwenen. Ik sta perplex. U komt als een hemelse bode. De moeite niet waard. Ik leer u even de juiste methode. Ook met de was had u ruzie voorkomen. Als u dadelijk onze rinsel had genomen. Rinsel voor de was maakt u goed, helder en schoon. Ik zal het kopen. U krijgt dus uw loon. En heeft u fijn goed, dan geen getop. Haal een pakje luxe, maak een heel dag top. En overhemden, ondergoed of een zijde japon. Die snaap was ze even goed als voor u begon. Mevrouw Jansen zegt altijd, luxe is maar alles. Mijn man prijst haar dus terecht, als dat het geval is. En al deze goede dingen worden vervaardigd bij de beroemde De Levers Zeepmaatschappij. Komt de zeulichtzeep daar ook niet vandaan? Precies. Dan raad ik al mijn kennissen voortaan aan. In naam van de Rijn, hij doet open die deur. En laat er de zonlicht in. Want zonlicht brengt zonlicht in het zwarte humeur. En vrede in ieder gezin. Van huiselijk onweer is niet meer zo slim. Een driestar is op aan de heuvelig schim.